Het was een hoofdpijndossier voor de provincie, de Hedwiegepolder. Maar sinds vandaag zijn ze er vanaf. Het landbouwgebied dat werd teruggegeven aan de natuur heeft een nieuwe eigenaar. En verder in deze uitzending. De 107e en laatste mast. En een rijdende kerstboom is leuk, maar het mag niet. Goedenavond. We beginnen de uitzending met nieuws over de vermiste 81-jarige Addi uit Vlissingen. 3 dagen na de vermissing is er nog geen enkel spoor van haar gevonden. Ondanks de inzet van een helikopter, drone en speurhonden. Maar vanmiddag heeft de politie het zoekgebied naar aanleiding van een tip uitgebreid. Aanvankelijk is er gezocht in haar woonomgeving, maar dat is nu langzaam uitgebreid. Ook waar ze mogelijk wel eens naartoe ging, in Terneuzen is ook nog gezocht. En we hebben vrij recent een tip binnengekregen die we nu aan het onderzoeken zijn. En dat is het gebied tussen Middelburg en Veeren. Dat de politie het zoekgebied heeft uitgebreid naar een gebied tussen Middelburg en Veeren. En nog specifieker hier langs het kanaal door Walcheren. Dat kan verklaren waarom er 3,5 dag na de vermissing van de vrouw nog geen enkel spoor van haar is gevonden. Hoe uniek precies weet ik ook niet. Maar dat iemand inderdaad 3,5 dag zomaar van de aardbodem verdwijnt, gebeurt niet zo heel vaak. De politie maakt zich, zeker gezien de buitentemperaturen 's nachts, ernstige zorgen over de gezondheid van de vrouw. Dus dat is ook wel de reden waarom een man en macht nu zoeken. De politie roept mensen op die mogelijk iets hebben gezien zich te melden. De Hedwiegepolder is niet meer van de provincie Zeeland. Hij is officieel overgedragen aan Stichting Het Zeeuwse Landschap. Die gaat het gebied beheren. De ontpolderde Hedwiege maakt nu deel uit van het natuurgebied Grenspark Groot-Saaftingen. In 2022 werd de Hedwiegepolder na jarenlange strijd onder water gezet. Tot vandaag was de provincie Zeeland eigenaar van het ontpolderde gebied. Maar het is overgedragen aan Stichting Het Zeeuwse Landschap. Ik denk echt dat we wel iets moois neerzetten, ook wel voor de streek. Ondanks dat je al die gevoelens daarover hebt. Maar ik zie wel dat er heel veel goede dingen gebeuren. En ook met name ook voor de omgeving en voor de streek. Het is de bedoeling dat de komende jaren hier zich een waardevol natuurgebied ontwikkelt. En dat is eigenlijk al vanaf het begin aan de gang. Wij zijn ook zo blij dat vanaf dag 1 dat de dijk open ging, de natuurwaarden al zo hoog waren. Er zitten duizenden vogels maken al gebruik van het gebied, vissen, kleine diertjes in het wat, in het slik en in het schor. Dus dat is prachtig. Ik hoorde de wulp al op de achtergrond, je hoort eigenlijk al constant vogels. Ja, die zitten er al vanaf dag 1. Er is al van alles te zien. De panoramaheuvel krijgt nog een uitkijktoren en een restaurant. En als straks hier dit klaar is en die heuvel is opgehoogd en er staat die toren erop. En we kunnen daar een restaurant in die toren. Mensen kunnen daar een biertje gaan drinken en genieten van. Nou, dan wordt het dan wordt het echt meer beeldend ook voor de mensen. Wordt het weer meer van ons? Dan wordt het natuurlijk weer meer van ons, absoluut. Ja, en daarbij die Hedwiegepolder is Ariane Laforte. Ariane, ik zei het al, een hoofdpijndossier, want de geschiedenis rond de Hedwiege heeft wel heel lang geduurd, hè? Ja, de Hedwiege houdt Zeeland al 20 jaar bezig, want de getijdennatuur die hier na de ontpoldering moet ontstaan, dat is een compensatie voor natuurschade in de Westerschelde door verdiepingen daar die nodig waren om de haven van Antwerpen hier achter mij, om die goed bereikbaar te houden. Ja, en toen barstte het los in Zeeland, hè. Moeten wij goede Zeeuwse landbouwgrond opofferen voor een Vlaamse haven? Nou, boerenprotesten, kamerdebatten, procedures bij de Raad van State, spanningen tussen Vlaanderen en Nederland. Maar ja, uiteindelijk moest Nederland zich toch aan de afspraken houden. En is de Hedwiege ontpolderd. Ja, en die politieke discussie, is die nu helemaal verstomd? Nee, die is nog niet verstomd. De Partij voor Zeeland die zegt, ja, wat hier vandaag is gebeurd, dat kan helemaal niet. Want de Hedwiege die is helemaal niet van de provincie Zeeland en kan de provincie dus ook niet aan het Zeeuws Landschap overdragen. Want de Hedwiege die is van het Rijk. Nou, we hebben het nagevraagd in Den Haag. Die zeggen echt van, nee, de Hedwiege is toch echt van de provincie. Maar er liggen statenvragen van de Partij voor Zeeland. Dus de Hedwiege blijft misschien nog wel heel even een hoofdpijndossier. Dankjewel, Ariane. De laatste hoogspanningsmast op het traject tussen Rilland en Borselen is vandaag geplaatst. Op de 48 kilometer lange route staan er nu 107. Ze zijn bijna 60 meter hoog en gaan onder meer energie vervoeren van windparken op de Noordzee. 3,5 jaar geleden werd begonnen met het project en dat gaat nu de volgende fase in, een gedeelte van de oude masten weghalen.
En dat betekent dat er 104 van die oude vakwerkmasten uit het Zeeuwse landschap gaan verdwijnen. Een deel uit de zak van Zuid-Beveland en nog een deel iets hoger in Zeeland. En dat weghalen van die oude masten gaat ongeveer 2 jaar duren. De rode vuurtoren op het Keizersbolwerk in Vlissingen moet langer wachten op een grote opknapbeurt. Maar intussen verandert hij langzaam van rood naar roestbruin. De staat van de toren is bijzonder slecht, dus ik denk dat haast geboden is. De toren zou in handen komen van de gemeente die hem wil opkalefateren. Maar na raadsvragen van de sociaal-liberale fractie blijkt dat het hele overnameproces langer gaat duren. Op het ogenblik neemt niemand de verantwoording voor het onderhoud. En we zouden toch graag zien dat in ieder geval dusdanig onderhoud wordt gepleegd, zodat de toren in zijn geheel kan blijven staan. Hans Overvliet uit Middelburg was in de jaren 80 verslaggever in het Midden-Oosten. Ooggetuige van conflicten en oorlog. En sindsdien maakt hij kunst om het onrecht aan de kaak te stellen. Zijn werk is nu te zien in een overzichtstentoonstelling in het gerenommeerde museum Verbeke Foundation, net over de grens bij Hulst. Kun je kunst maken dat van het oorlogsleed op de wereld getuigt en het aanklaagt? Beeldend kunstenaar Hans Overvliet kijkt er niet van weg. Het moet verteld. Zoals bij dit werk. Een vergankelijk monument voor alle omgekomen journalisten in Gaza. Weet je, op het moment dat je realiseert dat dit allemaal mensen zijn met moeders en vaders en dochters en zonen en vrienden. Ja, er zit ook iets neurotisch in. Dit moet gemaakt worden. Het werk hangt nu op de overzichtstentoonstelling bij Verbeke Foundation. Net als dit werk, een ontploffing, geschilderd met puin. Een schilderij gemaakt met het puin van een in 2018 in Gaza vernietigd cultureel centrum. En uitsluitend met dat puin en een heel klein beetje Arabische grom heb ik dat werk gemaakt om de herinnering, om dat levend te houden. Want ik vind het een oorlogsmisdaad op het moment dat je een cultureel centrum vernietigt. Kijk, militaire basis kunnen we het over hebben. Militaire vliegvelden kun je het over hebben. Maar een cultuur vernietigen. En dit was niet een schuurtje, dit was een gebouw van 4 etages hoog. Een heel belangrijke plek, om het maar even zo te zeggen. De kunstwerken klagen aan en roepen op om niet weg te kijken. Het zijn sleutels van Palestijnse mensen die op de Westbank of in Israël zelf uit hun huis zijn verdreven. Het zijn de sleutels van hun huizen waar ze uit zijn verjaagd. En die dragen ze al generaties met zich mee, want het is immers nu bijna 70 jaar. Verzamelaar museumdirecteur Geert Verbeke neemt de kunstwerken op in de collectie van het museum. Waarom hij het zo goed vindt, is moeilijk te verwoorden. Waarom is iets goed? Waarom vind ik het goed? En waarom vindt mijn gebuurt het niet goed? Hoe komt dat? Dat kun je echt niet uitleggen. Dat is juist kunst. Kunst moet je iets doen. Hetgeen dat Hans hier gedaan heeft met de opening, heeft eigenlijk buisjes. Daarin zit een kogeltje en ijs. En wat gebeurt er? De mensen lopen daarmee rond, maar achter een kwartier is het gesmolten. En dat vind ik een ongelooflijk prachtige vondst eigenlijk. De kogel die eigenlijk dient voor iemand dood te doen of voor noem maar op, of te moorden of in een oorlog te gebruiken, wordt nu eigenlijk gereduceerd tot een potje met water. En zo'n ding, dat vind ik fantastisch. Hè? Voor de kunstenaar zelf is het een overweldigende ervaring om het werk allemaal bij elkaar te zien. Fantastisch. Het is echt geweldig. Ik kreeg tranen in mijn ogen. Dus ja, ik ben een buitengewoon gelukkig mens. De tentoonstelling is nog te zien tot en met 20 april. Het is een bijzondere verschijning. Sinds een paar weken rijdt Ricardo Geelhoed door Vlissingen met zijn bontverlichte BMW. En sinds gisteren gaat hij viraal nadat hij aan de kant werd gezet door de politie en agenten een foto van zijn kerst-BMW online zetten. Ze vonden het wel een leuk idee, maar niet voor op de openbare weg. Ja, de kerstboom op het dak, dat was toch wel een beetje de top, zeg maar. Het idee om zijn auto om te toveren in een bontverlichte kerstauto komt van TikTok, waar hij een Amerikaan in de weer zag met kerstverlichting. Ik denk van wat ze in Amerika kunnen, dat kunnen wij in Nederland ook, maar dan beter.
In totaal was Ricardo zo'n 12 uur bezig om alle verlichting zorgvuldig vast te plakken op zijn bolide. Maar die snoeren op je auto, dat is niet altijd even praktisch. Ik had besloten om de achterdeur dicht te laten. Maar de motorkap, kofferbak en alle tweede voorportieren die kunnen nog gewoon open. Dus ik kan nog wel iemand meenemen. Kijk, dat is mooi meegenomen. Maar even terug naar die staande houding. Een boete kreeg hij niet. Wel een officiële waarschuwing dat hij niet meer rond mag rijden met de verlichting. Dus wat nu? Dat weet ik zelf ook nog niet helemaal. Ik heb al verschillende ideeën gekregen van mensen om me misschien bij iemand in de showroom te zetten. Bij een garagebedrijf of zo. Dus wie weet. Ja, dus mogen je bellen. Ja, zeker hoor. Als jullie die auto in je showroom willen hebben staan, bel maar op. Het was een grijze, koude dag met af en toe een spatje motregen. Het werd niet warmer dan 4 graden. De noordoostenwind nam in de loop van de dag af. Morgen ook weer bewolkt en een nog grotere kans op motregen. Vrijdag krijgen we weer eens een zonnetje te zien. En meer over het weer hoor je zo meteen van Stefan. Tot zover Zeeland Nu. Een hele fijne avond.